Hardware Info TV wordt mede mogelijk gemaakt door OCZ, MSI en Asus. Welkom bij Hardware Info TV. Deze week hebben we een kijkje achter de schermen bij de 3D-TV-opnames van Roland Garros. Daarnaast gaan we het hebben over twee nieuwe nassen van Tweakus en Synology. We beginnen met Asus 1215B Fusion Laptop. Mijn naam is Koen Krijns, naast mijn collega Frank Everaert. Ja, hij lijkt als twee druppels water op de andere 12-inch EPC's die we de afgelopen tijd wel gezien hebben. Een bekende daarvan is natuurlijk die 1215N op basis van Nvidia Ion. Ja. En Asus die komt nu ook met de 1215B, gebaseerd op de Fusion processors van AMD. De E350 zit hierin. Ja, en ja, een heel mooi compact notebookje, zoals dat wel meer geldt voor die E350 notebookjes. Ja, want we noemden het al notebook, maar dat is eigenlijk de vraag. Is dit nou een notebook of een netbook? Ja, netbook en notebook, het blijft een beetje kunstmatige termen. Kijk, als we volgens de definitie van Microsoft kijken, is een netbook een ding met 1 gigabyte geheugen, 10 inch scherm en Windows 7 starter. Ja. Nou ja, dat heeft deze allemaal niet. Het heeft een 12 inch scherm. Hij heeft Windows 7 Home Premium. Dus ja, naar mijn mening is het een niet zo heel erg snelle, volwaardige notebook. Ja. En dan dus met die Fusion processor. We hebben het al een paar keer over gehad. Qua pure processorprestaties, een beetje Atom-achtig. Ja, dual-core Atom. Ja, dual-core Atom. Maar de grafische chip die erin zit, die is echt gewoon 1000 stappen beter dan die van de Atom. En dus kun je als totaalplaatje, kun je toch wel aardig wat mee. Ja, kijk, het is een notebookje waar je rustig in HD een filmpje op kunt gaan kijken. Waar je redelijke processorprestaties hebt. Nou, redelijk, dan is het echt gewoon voor eenvoudig werk. Het is ietsje trager dan een dual-core Atom. Nou ja, en dat gecombineerd met het feit dat hier dan 4 gigabyte geheugen in zit en een 500 gigabyte harde schijf. Als je dan kijkt naar het prijsplaatje, dat zit zo rond de 450 euro. Nou ja, dan heb je toch best wel een handzaam apparaatje. Lekker compact, lekker dun. Hij weegt zo rond de 1,6 kilo, 1,4, tussen de 1,4 en 1,6 kilo. Dus je neemt hem heel makkelijk mee. Ja, en je hebt toch wel een werktijd van zo'n 6 uur als je het rustig aandoet. Ja, ik zie hier aan de rechterkant ook nog een blauwe USB-poort. Dus ja. USB 3.0 heeft Asus ook nog verwerkt. Ja. Kom je zeker niet op alle Fusion laptops tegen. Nee. We hebben er de laatste tijd aardig wat gezien. HP heeft er natuurlijk een, die DM1, MSI heeft er een aantal, Asus nu, Toshiba, Sony. Ja, door de Fusion laptops zien we bijna het bos niet meer, om het zo maar te zeggen. Ja, nou ja, kijk, het is ook een beetje van wat vind je zelf leuk. Kijk, bijvoorbeeld zo'n Sony IB, die kost natuurlijk ietsje meer. Die kost rond de 500 euro. Deze kost 4.500 euro. Daar krijg je net als bij die MSI USB 3.0 bij. Dus als je daar prijs op stelt, is dat natuurlijk een belangrijk voordeel. Dat is de MSI U270, hè? Ja, ja, en deze heeft dan 4 gigabyte geheugen. En dat is ook een van de weinigen die dat op dit moment aan boord heeft. Hij heeft wel een paar kleine nadelen. En dat is het scherm, ja, dat heeft er niet een heel erg geweldige kijkhoek. Je moet echt recht voorzitten om het enigszins te kunnen waarderen wat er op het scherm gebeurt. Ja. En een ander nadeel is dat ten opzichte van al die andere Fusion machines die we tot nu toe hebben gezien, is die hebben allemaal een gigabit netwerkpoort aan boord. En deze heeft een 100 megabit netwerkpoort. Ja, je vraagt je bijna af waar ze die chipjes nog uithalen. Want nou ja, kijk, in de meeste netbooks daar zitten, kom je natuurlijk ook allemaal 100 megabit netwerkpoort tegen. Maar ja, als je zo'n apparaat toch ook even thuis op je netwerk wil aansluiten, dan is dat op zich wel erg handig als daar ook een gigabit poort op zit. Ja, en als we dan even dat vergelijk maken met die U270, zeg maar die van MSI, die ook qua prijs redelijk scherp was en ook met USB 3.0, hoe moeten we hem dan zien? Ja, dan is het een beetje van hoe belangrijk vind jij die 100 megabit netwerkpoort of die gigabit netwerkpoort. Bij die MSI dan krijg je een iets kleinere harde schijf en iets minder geheugen. Dus ja, dan is dit toch wel een hele interessante aanbieding. Wat ook een hele interessante aanbieding is en blijft, dat is de 1215N. Dat is dus die Ion machine van Asus. Deze kost nu 449 euro, maar dat Ion model is nu naar 399 euro gegaan. Dus als je zegt van nou, ik hoef... Dat is een aardig verschil. Ja, ik hoef... En we hebben ze allebei getest, als je ze qua prestaties een beetje vergelijkt. Want Ion is natuurlijk een Nvidia chip erbij, dus qua 3D kan het ook wel wat. Ja, grafisch is dat nog iets beter, maar dan heb je een iets kleiner harde schijf en heb je die USB 3.0 poort niet. Dus in ieder geval wel interessant om die twee zeker even te vergelijken. Inderdaad.